Onder vriendje te 14 snits worden de eerste panelen van de nieuwe walbeschoeiing plaatst. Over de lengte van een paar 100 meter moet de wal hier ompakt worden. En met hulp van het nieuwe product kan het volle vlugger en goedkoper. Het grote voordeel van dit product is dat het handsome is. Het zijn panelen die er eenmaal makkelijk te pakken binnen. Dat het snel in kan jakken, dat het snel werkt. Dus je pakt een stukje voordeel in tijd. En je hoeft net meer pialen precies op dat plak te zetten. Dus het werkt sneller. Maar voor u is van groot belang dat het duurzaam is. Hier in de fabriekshallen van Lankhorst is een robot dwaande met het maaien van de nieuwe beschoeiing. De panelen worden maken van recycled materiaal. Hier zit gemalen krat in, hier zit gemalen buis in, hier zit van alles en nog wat in. Om precies te komen tot die eigenschappen van het product in licht, in gewicht, zodat het arbotechnisch makkelijk te handelen is. Maar ik in stiefheid en ik in duurzaamheid. En duurzaam moet het zeker worden. Nevens Lankhorst kan de nieuwe beschoeiing wel 50 jaar mee. Er binnen dan al tientallen gemeenten die een bestelling dienen hebben. De eerste klant is de gemeente Zuidwest-Friesland. Een wichtige klant, want er binnen een soort walskanten in deze hoeken van de provincie die te commanderen ompakt worden moeten. De nieuwe methode die ervan opbroekt wordt, kan een flinke bespanning opsmieten. Maar stel dat je nou 50 jaar niks aan die kade hoest te doen, dat zou fantastisch wezen. Op orenoplossingen dan moest er om het 15 jaar bedellen, om reparaties te verrichten of om op een walbeschoeiing te zetten. Dus dat is voor u natuurlijk alle belang.